Ze wou op stap geweest, hè? En ze naar stuvelen, hè, Loera? Maar ze had er geen rekening met gehouden als ze zwerfveuk krijgt, dat zich dat vacuüm trekken. Ik ben vannacht een half uur bezig. Ze is meer dan een half uur bezig geweest voor een stiefelhoed te krijgen. Ze heeft met die schuur gezeten voor een stiefel open te knippen. En ze heeft me geappt, ik krijg een stiefel en een hoed. Ja, dan heb ik gelachen. Die had me alleen maar uitgelachen, hè. Echt alleen maar, hè. En ik kreeg ze echt niet uit. Dus ik ben met die stiefelen aan goed slapen. Ja, echt. Ik kreeg ze niet uit, ze is een vacuüm getrokken. Echt, ik was ganz in paniek en dan ben ik maar met die stiefelen in bed gaan liggen. Ja, dat is ook best wat je kunt doen, hè? Ja, met die stiefelen. Dus ik kreeg vanmorgen allemaal appjes, leg ze nog allemaal met die stiefelen aan in bed. Boterham met toetjes om de veul. Dat ding als hij bij strakkerijlaarzen. Met boterhammenvlees. Nee, zonder boterhammenvlees. Alleen de toetjes.